Hello and welcome back to the channel. My name is VIGGY and I make videos, mostly of Yiddish. The heutige video is part 2 von einem Haircut. Ich bin auf meinem Weg zu meinen Schuchen, wo ich halt die Barbershop bei sich in der Heim. Er hat ein bisschen rumgedreht dort. So, ich will geben mal Torf in der Platz. Und jetzt gehen wir gehen von dem Haircut. Ich will ihn wecken dort. Okay, so ich bin umgekommen. Lass mich gehen wasen. The differences. Könnt mal gleich do die zwei Swoeren. Maar dat is gelijk dat light. Könnt wasen de room. In de pelletstoof arbeiten we gaan. Fijn warm. Oké, laten we even doen met detail. Het is een tire, zeg je. Ah, bow and arrow. Ah, dat is een VIGGY. See, it's 45 degrees doen ze weet heißer. De heilige tasje hebben. And this is a sink. In mijn pumpt vind doen. Deze zijn een records. So alle mijn sizes records, but this is a certain size. Ik weet niet the actual 45, 55. De vorige Mal habe ich vergessen, wer der Artist ist. Und du steht Moishi Kaufmann. Inhale the future, exhale the past. Dit hat ook goed gemacht, gepaint. Hier komt de alte Barlight. Dat is maar gelijk op vandaag. Een violin. Doet man een beetje erin gedraaid. Deze op mijn oos gedraaid van vorige Mal te doen gewenken, denk ik. Een telefoon. Hello, doctor's office. Cute. Oh. 2 radios. By the way, the guitar is Begoed guitar. Gewein. Begoed guitar gewein. This is the slot machine. We can do gewinnen huge. Here komt the light. Has a bronze piping light. There's a plate. Caution. So yeah. Oh, dat ben een rangelijk door dat fan. A light fan. So this is the nieuwe ausgestellte shop. Oh, ook het was een seltzer bottle. Weiß ich, ob es gewesen vorige Mal. This is the alte seltzer bottle. In this is the meter. Man legt door aan 10 cent, man draait. Niet zo bekiem een parking ticket. That was that. Okay. Let's get to haircutting. Okay. Ik ben gereid. Ik zit doen. What a beautiful place. Fijn warm doen. Want mijn hot doet de fire. Dus zit men in front van de spiegel. Hallo. Question is. Zie ik glad doe de goatee. Of niet? We'll figure it out. Met zijn. We gaan erin zinken. En dan met de haircut. Gaan we kijken. Huh? Kijk gewoon. A beautiful job.